24, 25 en 26 september opent Cultuurcentra Beringen het seizoen op een heel feestelijke manier. Vrijdag 24 september staat de dansvoorstelling van Ish op het programma. Op zaterdag 25 september gaan wij verder in ontmoetingscentrum De Buiting met ons feest met de voorstelling van Mucho Gusto. Natuurlijk hebben wij een heel aanbod voor volgend seizoen voor u op het programma staan. Onder meer enkele hoogtepunten zijn Comme il faut, Soul Sister, voor de allerkleinste Circus Ripopolo, Aquarium, Casquis, Pas. Ik zou gewoon zeggen, kom zeker eens een kijkje nemen. Naast het grote aanbod voor familie en zowel voor volwassenen, brengen wij traditiegetrouw op maandagavond onze Zebra Cinema en vullen wij het programma verder aan met enkele hele mooie tentoonstellingen en de klassieke recitals in samenwerking met Forte. De beelden die u op dit ogenblik ziet, staan klaar voor een tentoonstelling die geopend zal worden 24 september eerstkomende. De tentoonstelling heet Ram en de Sterren. Een tentoonstelling die samengesteld werd naar aanleiding van de adoptie van de ram door de stad Beringen. Zondag 26 september is iedereen welkom tussen 14 uur en 17.30 uur op de opendeurdag van Casino Beringen. We zijn hier vandaag in Beringenmijn ter gelegenheid van de jaarlijkse mijnhappening. De mijnhappening is een organisatie van Toerisme Beringen, de Vrienden van het Mijnstreekmuseum en de stad Beringen. De mijnhappening is een weersgebonden evenement en daar zijn we vandaag eigenlijk een beetje de dupe van. Omwille van het slechte weer is de opkomst veel minder dan andere jaren. Waar we andere jaren een 15.000 mensen mogen begroeten, denk ik dat we vandaag gaan stoppen met een 5.000 mensen. Het is vandaag mijnhappening en het woord zegt het zelf, mijnhappening. De mijn staat centraal tijdens deze mijnhappening. Mijn thema, heel belangrijk voor Beringenmijn. De gebouwen zijn beschermd als monument en tijdens de mijnhappening worden deze gebouwen opengesteld. Er vinden ook een aantal tentoonstellingen plaats die specifiek op het mijnthema gericht zijn. Zo is er in de badzaal van Beringenmijn een project dat heet Elk kastje zijn verhaal. Een aantal oude kastjes van mijnwerkers worden terug ingenomen met verhalen van de mijnwerkers zelf. Daarvoor heeft het Mijnmuseum interviews afgelegd, zowel audio-interviews als beeldinterviews. En die zijn nu terug te vinden in de badzaal.